terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is een quote, letterlijk een quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Culturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Tot dan! Wil jij werken als verzorgende medewerker of huishoudelijke hulp? Heb jij niveau 1, 2 en 3? Schroom dan niet en mail je cv naar info@bernadettazorg.nl. Goedemiddag kijkers. De 3-jarige Enoch Kian Maleko is vermist. De politie heeft inmiddels ook al een bericht doen uitgaan vanuit politie.sr, van hun eigen website. En wij praten vandaag met de grootvader van Kian. Die gaat ons vertellen wat er allemaal aan de hand is. Roberto, wat is er precies gebeurd? Mijn kleinzoontje is vermist. En we zijn al, laten we zeggen, maanden, bijna drie maanden zo, zijn we al op zoek naar die jongen, maar we kunnen die jongen nergens vinden. We weten helemaal niet eens waar die jongen zich op dit moment is. Dus dat is de reden dat... Daarvoor woonde hij wel met jullie? Nee. Hij bleef... dus zal ik het even van begin af aan vertellen, even in grote lijnen. Dus mijn zoon had een relatie met een zekere Simone. En ze zijn uit elkaar gegaan, want je weet, het leven gaat soms niet goed en zo, weet je. En dan ga je uit elkaar en zo, weet je. En automatisch, wat ik begrepen heb, is van wanneer die kinderen minderjarig zijn, dan gaan die kinderen met die moeder mee. Dus die vader, dus dat is wat ik begrepen heb eigenlijk. Dat is niet dat die kinderen meestal bij die moeder gaan. En dat is ook gebeurd. Maar we zijn, waarom zitten we eigenlijk achter dit ding aan? Achter die kinderen eigenlijk, want we hebben zelfs ook gezien en we hebben het ook meegemaakt van dichtbij hoe die kinderen zich eigenlijk behandeld werden van de moederszijde uit, weet je. En dus vandaar, dat is de reden eigenlijk dat we deze stap hebben ondernomen van, want nu is het zover dat wat ik begrepen heb is dat die moeder gevlucht is met de eerste twee en die kleine achtergelaten bij een manspersoon met wie ze een relatie had. Een jongetje van 3 jaar, Enoch Kian. Dus die is achtergelaten, die is vermist. Zijn die kinderen in een huwelijk geboren? Jawel, ze zijn in een huwelijk geboren, ja. En ze dragen die naam van die vader. Ja. En nadat uw zoon uit elkaar ging met zijn ex, wat is er gebeurd? Hebben jullie rechterlijke stappen ondernomen? Wie heeft de voogdijschap? Die voogdijschap heeft nu die vader eigenlijk. Dat was eigenlijk gaande, hè. Dus nadat ze uit elkaar waren en zo, heeft hij een rechtszaak ervan gemaakt. Want die man, dus mijn zoon dan, die vader, die maakte zich zorgen om die kinderen. Want hij wist ongeveer hoe die vrouw in elkaar zat en zo. Ze hebben samen met elkaar geleefd en zo. En net als wat ik al eerder zei, we hebben ook van dichtbij meegemaakt. Wat die kinderen zoal meegemaakt hebben en dingen gehoord nadat ze weg was gegaan. Want die vrouw was niet stabiel. Dus ik bedoel, ze had geen vaste baan en zo. Dus al die dingen, wij als opa en oma zijnde, we maakten ons zorgen om deze dingen. En nadat ze weg was gegaan, hebben we vernomen dat soms er momenten waren waarbij dat kindje zelfs aangegeven heeft tijdens bezoekregelingen, die maar heel weinig op gang kwam. Dat ze vaker achtergelaten werden in huis, opgesloten en dat die moeder weggaat met 2 minderjarige kinderen. Je kan kinderen zoiets niet aandoen. En ook andere dingen. Dus vandaar dat meisje zonder eten naar school ging. En dat hebben we van mensen vernomen, mensen die wij kennen. En dat baarde ons zorgen. Dus vandaar dat we deze stappen hebben ondernomen eigenlijk. En de rechtszaak was gaande.
En terwijl die rechtszaak gaande was in die periode, is die vrouw gevlucht. Die vrouw is weg. Ze heeft die twee kinderen meegenomen zonder medeweten van die vader. En dus als het ware zijn die twee kinderen ook vermist voor ons. En die jongetje heeft ze achtergelaten bij die vriend van haar. Dus zo is dat ding gegaan. Heeft u enig idee waar de jongen is? Uh, Enige vermoedens? Ja, ongeveer vermoedens hadden we wel. We hadden de politie ingeschakeld. Ik mag niet jokken. De politie heeft gelijk stappen ondernomen en zo. En ze hebben die man wel achterhaald en zo. Maar die man, automatisch gaat die man ontkennen. En ze hebben hem weer laten gaan. Maar ondertussen, dus hij is erachter gekomen dat de politie achter dit ding aan zit. Dus meneertje heeft stappen ondernomen waarschijnlijk. En die jongetje ergens gezet, ik weet niet waar. Dus dat is het probleem eigenlijk. Dus we maken ons zorgen. De jongen is vermist voor ons. Ja. Wie helpt jullie in dit proces? Mm, Los van de politie. hoe bedoelt u? Zijn er mensen die jullie helpen om die jongen op te sporen? Ik neem aan dat jullie ook begeleiding nodig hebben. Ja, we krijgen wel veel steun van familieleden hoor. Er zijn mensen die ons, want soms hebben we het ook echt zwaar, weet je. En we vertellen het om onze hart uit te luchten eigenlijk naar mensen toe. En zo, we vertellen aan families en ook aan mensen, goede vrienden van ons en zo, weet je. Ze geven ons adviezen wat voor stappen we moeten ondernemen. En we doen toch, wij van onze kant als opa en oma zijnde, wij doen toch dingen waarin we denken dat we daar een oplossing zullen vinden. Dus dat is de politie. We maken contact met de politie en zo. En de politie helpt ons wel, echt wel. Maar u weet hoe dat ding toe gaat bij de politie. Ze zijn ook aan de regels gebonden en zo. Weet je? Ja. Uw zoon is de voogd van alle 3 kinderen. Ja, nu wel. Ja, wat is de bedoeling? Wil hij alle 3 kinderen bij zich hebben? Ja, zeker. Hij wil alle 3. Hij maakt zich zorgen om zijn kinderen. Dus hij wil zijn kinderen bij zich hebben. Ja. Denkt u dat Enoch Kien wel veilig is? Ik heb echt geen idee. Ik ga je eerlijk zeggen, ik heb echt geen idee. Maar ik heb echt geen idee hoor, mevrouw. Ik wil ook niet eraan denken. Dank u wel voor het gesprek. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari Teana, wogo luku na kulturu TV. Tam sabaka gang, pe Canada pe wang. Ja. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Culturo Yusu, pas de vastrat is respuntu. Unde baniu, sa def arkina nieuw. Culturo Yusu, pas de vastrat is respuntu. Suriname zo een hele clan, maar go dep die hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwa wang. Tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari. Yeah, baya kriol ya fans of shini, esha idol in distance of enemies. Dambotaki on the right place, different colors, one stage. Go, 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 pe alo vegro, pe wela fu antai gesta kaigo, pe korofina ngale take blow. Yeah, pe horde gia pina follow, pe descapuri eshi jano wolo, pe te dry de ne juki anga dolo, kondai go follow. Culturo TV, pe anyu sunele. Culturo TV, privilege. Culturo TV, pe anyu sunele. Culturo TV, privilege.
was so man en sa biggie biggie. No. We go aksa volk if de loba beleid. We go arga problema voor de sma in de week. En we libi sweetie, zolang als aan PUD we swing committee. Ja. Druk dat balling, make uw stelling op prijs. Sterker kan wel, want united zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen roko, maar daarna een gereedschap. En we geven almighty thanks en prijstak. Dat in de wiki nou weer dat eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken schrijf je overweeg dat. Ja, had je eens steken in je keelgat. Piet Quadoro misgat, wat je weet dat. Culturo TV, de años sunele. Culturo TV, Prividence. Culturo TV, de años sunele. Culturo TV, Prividence. Ranang saisa, alas my bari. Culturo.com na nyusu wechari. No fake, no joke, ja nyusu prespari. E fu bondru kwa wanda mine kau dau shwari. Ja nyusu nesari, wai begin te wan klari. Subscribe and share, make defense fi arki. Ja we libu no prati, u ape nei parki. We de tapat strati, kakwangai kragi. U de borai dwen. Aksa volk vijf wangen de stijging. Je voelt vergelijking. Hoe a babo wijst dwing. Dat hoe kan verwijst ding. Gewoon een beleid-ding. Een probleem van volk na de stijging. Dat mek we tamita volk voor de ta ijs ding. Want hoe power ik kom af voor de koties schijf ding. En hoe goed op den ving. Tijd voor iets nieuws. Sto look op je nieuws. Culturo nyunsu, paste fa stratis respuntu. Ude baniu, sadef arkina niu. Culturo nyunsu, paste fa stratis respuntu. Culturo TV, de años sunele. Culturo TV. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk... Als jij, dit is quote, letterlijk quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator nog. Culturo Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Tot dan!